krijg ik gewoon tranen in mijn ogen. Zo'n heftige scène. Ook te spelen. Ja, heel erg heftig. Nou, Sabine. Ja, Martin, zitten we dan. Stokoude tijden. Stokoude tijden, ja, inderdaad. Huppatee. Meneer, welk jaar zit jij erin? Ben jij erin gekomen? Seizoen 1? Nee, niet helemaal aan het begin, maar wel in het eerste jaar. Ja. Maar ze al een half jaar bezig, denk ik. En ik denk, jij een half jaar later of zo? Ik ben in... Nou, weet ik het dus. Volgens mij ben ik in seizoen 2 ben ik gekomen. Mm-hmm. En mijn rol zou überhaupt maar iets van een paar, 5 weken duren of zo. Echt heel... Mijn rol zou 3 maanden duren. Oh, oké. Okay. Ja. Ja, ze hadden iets meer vertrouwen in jou. In. Toen zat ik er 5 jaar in, geloof ik. En jij? Moeten we daar... Oh, daar gaan we het niet over hebben. 14 jaar, geloof ik, heb ik erin gezeten. Stokoude tijden. Stokoude tijden. Nou, we gaan dus terugblikken. Leuk. Op die stokoude tijden. En ik ben heel benieuwd wat ons te wachten staat. Ja, ik ook. Nou, wachten jullie maar af. Let op mijn woorden. Nou, bedankt, Mickey. Daar heb je ons goed mee geholpen. Fantastisch. Ja, begin jij nou ook een keer vandaag? Ik heb alweer genoeg gehad. Ja, die eerste dag... Dus ik herinner me deze dag, of ik herinner me vooral deze scène, de dag niet zozeer. Ik herinner me vooral die eerste buitendag met Wim Zomer. En die was heel ervaren. Dus die heeft mij onder zijn hoede genomen. En ook nog gedurende de seizoenen daarop. Maar zeker die eerste dagen en weken. Ja. Ik had geen idee wat ik aan het doen was, wat me te wachten stond. Nee. Maar volgens mij had het wat niemand wist dat. Nee, niemand dat wist. Nee. Volgens mij was het echt van voor de camera, achter de camera. Iedereen, ja. Het was natuurlijk volledig nieuw. Ja. Dus het was echt nou, maar gewoon wat mij wel opvalt nu, is, ik bedoel, het was mijn eerste scène, laat ik maar zeggen. Maar dat Anthony, die er dus al een half jaar dit deed... Ja. Een stuk rustiger en een stuk ontspannender. Ja. En een dat zie je meteen in die scène. Dat zie je meteen. Anita, mag ik je voorstellen aan een vriendin van mij van vroeger, Helen Helmink. Papa heeft me veel over u verteld. En mij over jou. Nou, als jullie elkaar even vermaken, dan fris ik me even op. Schenk je even wat in voor Helen? Ja? Ik ben zo weer terug. We hebben sherry of whisky. Je verwachtte me niet, hè? Nee, maar daar moet hij zich niet van aantrekken, hoor. Echt? Wat goed. Zie, inderdaad, precies. Gewoon, ik durfde gewoon niet te bewegen. En ik probeerde ook heel keurig te praten. Ja, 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 ja. Want dat was niet hoe ik normaal sprak, zeg maar. Het was echt een beetje dat het hele keurige. Ik denk dat wij nu de leeftijd hebben van Helen Helmink. Nou ja, het was wel gekte, maar ik viel in de smaak bij kinderen of bij bejaarden. Dus ik had niet wat Reinoud en Anthony en Isa en zeg maar, Babette, wat die allemaal in het begin... Nee. Dat gold voor mij niet, maar het was wel... Nee, dat je werd op straat wel herkend, ja. Ja, ja. Toen Johan Nijenhuis, toen die uiteindelijk van opnameleider, regisseur naar producent ging... Ja, toen kwam Linda, Roos en Jessica en toen was echt gewoon... Ja. Werden al die jongeren, werden een soort sekssymbolen, zeg maar. Ik ben niet van die lichting, ik ben nog een beetje van die lichting van jou. Ja. Dus ik voelde me daar niet echt heel erg in thuis. Daar heb ik ook altijd heel erg mee gestruggeld, ja. Mickey, je bent ook een hele bijzondere vriend voor mij. Dat zal je ook altijd blijven. Maar ik begrijp niet goed wat je hiermee wil zeggen. De boel afsluiten, denk ik. Je bent toch niet boos dat ik het heb gezegd? Nee, natuurlijk niet. Ik voel me heel erg gevleid. Ik zou ook altijd van jou blijven houden. Ah, nee, dit weet ik nog wel heel goed, ja. Ja. Nee, ik had zo bedacht, het is wel maar 3,5 jaar, 4 jaar mooi geweest. Dan ben ik later nog eens een paar maanden terug geweest. Ja. Maar dit was zeg maar het einde van... Nou, die langere periode. Toen ik eraan begon, zei Olga, de producent, zei, ja, nee, blijf dicht bij jezelf. Anders moest je acteren. En je kon maar beter jezelf zijn. Ja, nee, ik bedoel dat ik journalist was. Ik had net mijn opleiding journalistiek afgebroken voor goede tijden. Maar er zaten dus heel veel dingen van mij in Mickey. En andersom ook, zeg maar, dat kan natuurlijk niet. Jij zat echt jij was echt een goedzak. Ja, dat was echt een goedzak. Ja, dat klopt. Ja. Geliefd bij kinderen en bejaarden. Voor mij blijven de rest van de reis in onze hut, maar... zullen we wel met me moeten trouwen? Dat ben je niet. Je hoeft ook niet meteen een antwoord te geven. Als je nog even over na wil denken. Ik denk niet dat dat nodig is.
toen was ik een jaar of 21, 22, dat is ook wel langer geleden. Zaten we op een boot, op een cruiseschip. En Rick moest Anita ten huwelijk vragen. Maar zowel Ferry als ik waren alle twee zo zeeziek. Dat we gewoon echt, eigenlijk gewoon de hele tijd op onze bedden gelegen. Zo van, we zijn gewoon zo mis, we kunnen niks. We hebben die scène echt heel snel moeten spelen. En echt alle twee zo vasthoudend, serieus. Echt vasthoudend aan de reling. Ja. Oh, wat waren wij ziek, zeg, op die boot. Dat doe ik nooit meer. Toen heb ik ook echt besloten, ik ga nooit op een cruise. Wat is daar op je antwoord? Wie komt daar binnen? Hij. Ja. Oh. En ik weet dat die scènes zijn opgenomen in de winter. Want die jurk. Oh, ja. Toen op een gegeven moment, vlak na deze scène, dat ik natuurlijk, ik weet natuurlijk mijn god niet meer wat ik moet doen. Dus ik ren die zaal uit. En ik ren naar het graf toe van Rick. Althans, hè, het lege graf dus blijkbaar. Om te kijken of het er nog was. Ja, maar het was dus winter en het was dus ijskoud. En ik had dus die strapless jurk aan. En er zaten allemaal van, als je gaat skiën, heb je toch van die warmtedingetjes. Die zaten door mijn hele jurk. En onder die jurk, want het was eindelijk een keertje, had ik een hoepeljurk. Echt zo'n grote, sissy-achtige prinsessenjurk. Want die wilde ik ooit een keertje aan. Onder die jurk had ik een joggingbroek met bergschoenen, zeg maar. Want het was ijskoud. Heel charmant. Ja, heel charmant. Maar ben je ooit in die serie echt getrouwd geweest? Nee dus. Dit was dus het dichtstbijzijnde wat je ooit... Dichter ben ik nooit gekomen. Ik denk dat als je met elkaar speelt, wat wij ook hadden, dat je op een gegeven moment een soort chemie met elkaar hebt. En als je dat met een acteur hebt, is dat gewoon heel fijn. En Ferry en ik hadden gewoon een chemie met elkaar. Dus dat straal je natuurlijk uit op beeld. En dat wordt natuurlijk nog extra geloofwaardig. En dan wil je natuurlijk ook... Ja, dan, het publiek wil dan ook dat ze bij elkaar komen. En dan krijg je het hele drama-effect. Dat soort dingen zijn altijd leuk om te spelen. Zo'n driehoek en je probeert het meisje te winnen, dat, zal ik dat maar zeggen. Dat is soap, toch? Dat is een classic soap en dat is ook want zo leuk eraan. Ja, je hebt natuurlijk altijd iemand nodig als zeg maar twee verliefden. Heb je altijd iemand nodig die ertussen komt en dan kan het weer uit elkaar gaan. En dan komt het weer bij elkaar. Nee, maar dat is leuk om te spelen. Maar ik kon het ook met Ferry heel goed vinden. Ja. Dus dat was altijd leuk om te spelen, zal ik maar zeggen. Ja. Waarom hou je gevoelens tegen? Ik weet het. Je voelt je schuldig omdat jullie beide een relatie hebben. Maar je verdient het om gelukkig te worden, Anita. En jij weet zelf het best hoe je dat moet worden. Guus is voor mij altijd een soort grote zus. Ja, ergens keek ik ook wel een beetje tegen erop. Mooiste herinnering. Ze gaf best wel veel cadeautjes, heel graag wel cadeautjes aan mensen, maar... Ze kon echt random dingen geven, voetbal aan iemand. Dat je echt dacht van, ja, wat moet ik hiermee? En ik weet nog wel, toen ik 30 werd, zei ze, maar Sabine, ik heb nu een heel mooi cadeau voor je. Ik heb iets anders gekocht. Ik hield mijn hart al vast wat het was. En dat was inderdaad een hele mooie grote ovale schaal was dat. Met mooie kleuren voor in mijn huis. En die heb ik ook inderdaad echt meegenomen naar Amerika toe. En dat is iets wat me altijd heel dierbaar is gebleven. Iets wat ik van haar heb, zeg maar, wat zij me gegeven heeft, wat ik nog steeds heb en wat, ja, maar alles, wat heel veel voor mij betekent. Poeh, krijg ik gewoon tranen in mijn ogen. Zo'n heftige scène. Ook te spelen. Ja, heel erg heftig. En dit was de reden waarom ik nu wegging. Is omdat ik mijn lief had ontmoet in Amerika. En ik dus naar Amerika verhuisde. In het echt, hè, Sabine. En dus ja, dit was deze laatste was op 12 december. Want ik vloog op 14 december. Echt gewoon 2 dagen later. Verhuisde ik echt gewoon naar Amerika toe. Ja. Dus het was een hele beladen... periode voor mij sowieso. En die dag, ja, ik weet dat die hele set stond. Iedereen, heel veel mensen stonden allemaal eromheen op de set en zo. En ja, dus de tranen, om maar zo te zeggen, waren ook niet heel erg moeilijk om die te produceren. De eerste keer weet ik nog wel dat ik stopte. Toen was ik nog, voelde ik al dat ik nog niet helemaal klaar was met mijn karakter. Met het spelen van mijn karakter. Dus ik wilde ook niet... dood. Toen is ze inderdaad naar Australië verhuisd. Ik kan me niet meer zo goed herinneren wat dat was. En deze keer weet ik nog wel dat ik dus bij de producenten meldde... ik ga eruit, weer na 2,5 jaar, ik ga er weer uit. En toen hadden ze gevraagd van... zou je het erg vinden als je karakter dan nu zeg maar overlijdt? En toen had ik zoiets van... nu vind ik het ook oké. Ja. Want ja, dan sluit het wel echt je sluit echt iets af. Ja. En dan
had ik ook zien van, dan kan niemand mij ook meer spelen, zeg maar. Dat er in één keer iemand op, iemand een soort Anita. Dat wilde ik ook niet. Ik kan nog. Ja, jij kan nog, maar ja, inderdaad. Zonder Anita heeft Mickey weinig reden om terug te keren. Nee. Ja, ik vond het leuk. Ik vond het ook heel erg leuk. Allemaal dingen gezien die ik helemaal vergeten was. Ja. Echt leuk om te zien. Leuke heel leuk om jou te zien. Ja, leuke herinneringen. Ja. Even weer even een eetdate nu eventjes plannen. Ja. Maar voor jullie, volgende week, zitten dus twee andere... Of drie, inderdaad. Die hier dan zitten en die dan terugblikken op scènes. Dus ja, wij weten niet wie. Nee, blijf vooral kijken en wie weet... Ja, tot nog ziens, meer, op een andere manier. Ja, op een andere manier. Tot ziens.